bescherm jouw gedachten, je manier van denken. Want hoe je denkt, zo ben je. Het is niks anders. Dat is het. Eigenlijk, dat is het. Wat zijn we klaar? Let's go. Hier kunnen we alles op. Ja? Wat we nu gaan doen. Oké. Gaat iedereen dit doen? En terug. Ja? Wil je handen strekken? Strekken. En terug. Nee, alle mannen moeten meedoen. Ja, ik ga meedoen. Nee, alle mannen moeten meedoen. Nee, alle mannen gaan meedoen. Oké, ik kom tegen dan. Não, não tem problema com o dia que mensen é possível eu aqui fui lugar dus. Oké. Posake is eigenlijk een hele goede oefening voor je knieën. Oké, ik zal jullie nog even vertellen. Denken jullie dat mijn knieën goed zijn? Huh? Ze zijn alle twee versleten. Allebei. Allebei versleten. Ik heb geen krachtbeen. Dus, als je geen krachtbeen hebt, wat krijg je dan? Slijtage. Slijtage, maar wrijving, bot op bot. Doet dat pijn? Ja. Mindset. Ik heb 4 keer, nee 5 keer. 5 keer in Nijmegen vandaag gelopen. 5 keer. Met een rugzak. En die schoenen. Je komt jezelf tegen. Je huilt. Dat is Yoda. Maar je gaat door. En vaak, dat zie ik echt serieus, dat zie ik vaak, zeker de christenen zelf, ze kennen hunzelf niet. Oké, ik ben christen, ik ga het heel goed bidden. Ik kan een uur lang voor jou bidden. Maar je kent jezelf niet. Je weet niet wie je bent. Je weet niet wat je kan. Geen idee. Ik denk aan, hey, let's go. Hij denkt, oh my god, wat is dit? Wat gaan doen? Is het al 5 uur? Is het niet al 5 uur? Ik ga testen. Ja? Wat we nu gaan doen, ik ga jullie uitdagen. Het is een uitdaging. Ja? Als je wil, kan je tegen de micro staan, als je wil. Of je gaat meedoen. Of zelf. Of je zegt, hey, ik pak het toe. Dan ben je veilig, dat kan ook. Dan ga je het vast. En dan ga je er meteen doen. Ja. Oké. Dus. Ik ga muziek opzetten. Ja. Oké. Het gaat om. Het liedje gaat. Sally up, Sally down. Als je Sally up zegt, Moet je kom je up. omhoog. Sally down, blijf naar beneden. Oh mijn god. Ga naar beneden. Ik word te Als je hobbelig. Sally up hoort weer, up, dan ga je weer omhoog. Soms hoor ik geen Sally up, dan blijf je beneden. Even een paar seconden, totdat je die Sally up. Hoort. Ja. Ja? Nu gaan we kijken hoe goed we horen, hè? Hoe gaan we kijken hoe goed we kunnen horen ook, hè? Zijn je er klaar voor? Ja. Dit is leuk hoor, dat doe ik ook met mijn collega's op het werk. Ik zeg kom, we zitten de hele dag, we gaan even Sally up. Het is maar 3 minuten. 3 minuten. Zo fijn. Ja? Bon. Ho, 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 ho. Here you go.
Dat is gewoon er voorbij. Oh, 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 oh. Heerlijk. Eu piano sportivo, sim, ó. Pecha pra você, eu. Minha mãe can se grava. Master pra andar, eu. Wauw. Roberto kan er wat van, hoor. Applausje, man. Hé, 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 hé.